werkelijk dood en begraven zijn. Alvorens de stemming kan en mag beginnen. Hoortja! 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 Gij legt uw verrompeld wijf in de schaal. Ik leg mijn dochter ernaast. Ik ga hooguit missen. Pak nu dat ik niet de papa was. Ben jij niet de dochter? Vanaf nu ben ik de zoon van God. Zonnes, laat het feest beginnen. Ik ben Cesare Borgia. En ik krijg wat ik wil. En s'avonds moet ik daarbij liggen. Elk zal vanaf nu zijn eigen afdeling leiden binnen de BVBA Borgia. Zo dus pakt u een blad en schrijft... Nee. En ik zat lekker op u. En dat zou geen zeer doen. Domse teven! Mijn verleiden. Uitgelokt om Boenga, dat is het. Kom op zijn pot zetten. Jij hebt bedrogen de koning van Frankrijk. Eén ieder is geschapen naar Gods en gebeeld de een al wat meer dan de andere. Als dat waar is, dan is God een stoeme knol. Haatte de mens mij omdat ik mijn kinderen graag zie. Je kunt niet geloven hoe aardig dat is om uw maat te zien poepen en dan nog wel met een andere dan uw pa. Ja, godverdank wou je redelijk spijten. Spijt dat godverdomme niet meer gepoept en gedronken heb. Dat is toch wat ze zeiden? Dat Lucrezia Borgia haar lijf openbaar erfgoed is. Hoe dat ik je naartoe ga, je honger zondag aan te doen, dat is vrij de moeite. En uw dochter stapte met heel haar Bataclan naar Ferrara. Naar haar nieuwe man. Mag ik terugkomen? Ik ben hier niet graag. Borgia voor Borgia!